We ben je beland op minicamping De Dorbe in Kalmswaag. En midden in een coulissenlandschap. Mooi voort, met Erik. Eigenaar Pieter, ja, wat heb je hem hier al voor bijzonders? We zijn 4 wielen in bij het begonnen met de camping. En we proberen elke keer er wel wat beter te doen. Vooral hier bij het begonnen met tenten tub. Dan ben ik compleet ingerichte tenten. En zit een hot tubje bij. En dat is genieten voor iedereen. Hoe komen jullie hier zo verzeild? Ik was aan het zoeken voor een leuke camping. En wij zoeken altijd campings die rustig zijn, waar verder niet al te veel vertier is. En we waren nog nooit in Friesland geweest, dus ik heb deze uitgekozen. En waar komen jullie vandaan? Uit Bergshoek, dat ligt bij Rotterdam. Dus een eindje rijden? Dat is een eindje rijden, ja, dat is 250 kilometer. Dus een uurtje of 3 rijden met de caravan erachter. En dan hier met de vrouw? Zeker, zeker. En mijn dochter is er nu ook, die zal er zo wel aankomen lopen. Die gaat zo weer naar huis toe, die is 2 nachtjes geweest met een vriendin. Dus ja. En hoe bevalt Friesland? Ja, heel erg goed. Heel erg goed. Mooi, afwisselend. Bos, weide, we zijn richting de Wadden geweest. Hele aardige mensen. De eerste die zegt stugge Friese, dat gaan wij weer leggen. Nee. Dat is mooi om te horen. Ja, nee, het bevalt zeer goed. We komen echt wel een keer terug. En zien jullie ook grote verschillen, nu in Friesland, maar ook in de rest van Nederland, waar jullie soms wel kamperen? Jazeker, wij hebben heel veel gekampeerd in Zeeland. En Zeeland is echt veel toeristischer. Als we hier gaan fietsen, dan gebeurt het dat je op een fietstochtje kom je 5 toeristen tegen. Dat is vooral wel het grootste verschil, vinden wij.